Hey, kleine, met Steven. Ja, ik moest vanmiddag even bellen. En dan moest ik even mijn nummerkenning uitzetten. Dus vandaar. Waarom? Ja, nee, ik stal ik niemand, jongen. Nee. Oké, nee, ik stal ik helemaal niemand. Hm. Nee, niemand, Frank. Niemand. Nee, dat kan ik. Ja, weet ik. Maar. Nee, Frank. Nee. Nee, het was, was voor de winkel, Frank. Ik moest even een bekend bellen, dus vandaar. Ja. Hey Frank, ik heb even een vraagje, een verzoekje. Nee, luister nou even. Even geen grapjes, nee, ik ben even serieus. Ik ben even serieus. Ik moet naar Amsterdam toe. Ik moet even wat ophalen. Ja, nu. Acuut nu. Over 5 minuutjes moet ik weg en ik moet daar over een half uurtje zijn. Maar ik wil jou even vragen of jij met me mee kan. Het is heel belangrijk. Mijn broer mag er ook echt niks van af weten. Ik weet niet of hij bij jou is, maar ja, die mag er echt helemaal niks van af weten. Ik moet even wat ophalen daar. En of jij dan op een afstandje dan wel blijft staan. Maar dat ik het even ophaal, we zijn over 5 minuten duurt het daar en dan zijn we weer terug. Maar ik heb het, ja, het is echt heel belangrijk voor mij. En dan wilde ik vragen of ik jou over 5 minuutjes kan ophalen en of we daar dan even heen gaan. Ja, maar kan je niet iets regelen, Frank? Ja, ja, dat kan ik niet door de telefoon zeggen, Frank. Want, dus, maar dat hoor je wel nog in de auto, hoor je dat dan wel. Maar het is voor de rest, het is even heel belangrijk als jij mij daar even heen kan brengen. Dan kan jij daarna, help ik je wel met de schoonmaken nog. Maar, en als, is er niet iemand die daar nog bij kan blijven dan of zo, Frank? Want het is, ja, nee, ja, nee, dat kan echt niet, Frank. Dat kan even niet. Dus vandaag, ik zit echt een beetje met een probleem en ja, ik hoop dat jij me daarbij kan helpen. En ik kan daarna opruimen, geen enkel probleem. Ik help je dan gewoon. En, maar dat maakt me allemaal niks uit. Maar moet ook voor de rest even stil blijven, alsjeblieft. Tegen Lex, ja, ja, bedenk even wat. Dat we gaan. Alex mag het echt niet weten, Frank. Het is echt heel belangrijk, Frank. Echt mensen serieus. Zeg dat iets met Wendy is. Je zou hem echt een heel groot plezier met zich. Dus, want ik zit er echt mee, Frank. En ik moet even heen en weer. We zijn daarna meteen weer terug, maar het moet even gebeuren. Oké. Oké, helemaal fantastisch. Ik help je daarna, Frank. Ik help je met schoonmaken, maakt helemaal niks uit. Oké, toppie Frank dat je me wilt helpen. Oké. Oh, Frankie. Ja, jongen. Je zit op 538. Nee. Ja. Ja. Een enkele reis, Frank.